Hoi iedereen, ik heb vandaag een unboxing voor jullie. Het is van waxmelt.nl. En hier zitten dus waxmelts in. En ik maak de brievers open. En ik ruik echt super erg bubblegum. Dus ik ben benieuwd. Ik heb hier trouwens ook briefjes bij de hand met dingen die ik besteld heb. Met de geuromschrijving. Om te kijken en te zeggen tegen jullie en zo. Ik zag bij andere mensen en zo dat je er ook nog gratis een dingetje bij krijgt. Dus ik denk dat ik bubblegum erbij heb. Ik weet het niet zeker hoor, maar het ruikt echt zo zoet. Of dat is die ene, dat kan ook nog. Ik heb Pink Sugar besteld. Oh, het ruikt echt heel zoet. Oké. Hij zit goed gevuld. En... oh, deze is open. En ik word heel vrolijk hiervan. Het is helemaal leuke kleurtjes. Heel veel geel en roze. Als eerste visitekaartje. Die ook echt super lekker ruikt. Maar opengegaan. Nee. Dat mag niet. Oké. Als eerste zag ik deze. Dit is Love Spell. En deze ruikt echt super zoet. Dit ruikt echt naar kindermake-up dingetjes. Dat is echt super zoet, super chemisch. Oh, jezus, de creme is dicht. Even kijken. Ik had hem gisteren had ik hem nog naar iemand gewhatsappt voor die de omschrijving. Rijpe perziken, appelen en peren gemengd met zoete bessen, mandarijn, fruitbussen, muskus. Met een vleugje zachte zoete vanille voor het evenwicht. Een sexy geur. Een dito avond. Ja, je ruikt echt die... perziken en fruitbloesem en zoete bessen en zo echt zoet, zoet, zoet. Heerlijk. Dan gaat mijn camera natuurlijk er bijna leeg. Karma. Deze moet naar Lush ruiken en ik was hier zo benieuwd naar. Ja. Deze ruikt echt naar Lush. Vergelijkbaar met de populaire geur van Lush. Patchouli, sinaasappel, citroenglas, lavendel, den, garnia, sandelhout en musk creëren een ultieme mix. Een herkenbare en voor velen favoriete geur. Ja, dit ruikt echt naar Lush. En dan zeg maar niet echt heel overheersend, maar wel heel mild. Nom nom nom. Heerlijk voor in de winter. Moroccan Spice. Een kijkje in een andere wereld. Een invloed aan specerijen. Een overvloed aan specerijen. Verzacht met kruiden en bossen. Bossen of bessen. Ik ben natuurlijk in Dubai geweest, dus ik hou wel van die spicy geur en zo. Oh. Oh. Deze ruikt... oh, die ruikt ergens na. Oh, die ruikt heel clean. Die ruikt naar een douchegel of zo. Heel apart. Wel heel lekker. Mermaid kisses. En ja, ik ben natuurlijk een waterman. En ik hou van het water. En ik hou van alles eigenlijk. En ik, zeemerminnen zijn echt gewoon heilig. Gewoon. Een verleidelijke mix van ocean mist, zeemos, bloemblaadjes, geranium, munt, koriander, sandelhout en water. Dus ik ben benieuwd. Oh, wow. Die ruikt echt lekker. Deze ruikt naar lelies. Oh, deze ruikt echt heel lekker. Oh, oh, I love this. Deze is trouwens heel mooi blauw. Oh, wow. Hij heeft ook wel iets mannelijk, zeg maar. Of ja, zeg maar, als zijn de mannen douchegels, hebben ze een hele specifieke bijgeur. Nou, deze heeft dat ook. Oh, deze ruikt echt, deze ruikt ook naar iets in de Efteling, volgens mij. Heerlijk. Nom, nom, nom. Fairy dust. En ik zit natuurlijk op de andere bladzijde. Een betoverende mix van, een zachte geur van citroenschilletjes, frisse cassis, jasmijn, vanille, hout en zachte musk. Ik kom hout heel veel tegen en musk waarschijnlijk ook. Oh, deze ruikt inderdaad heel zacht naar vanille. Ik ruik de citroen zeg maar niet echt, maar... deze ruikt ook een beetje naar zeep. Het is ook een hele mooie kleur groen trouwens. Ook een hele subtiele geur. Midori Cocktail. En deze is echt lime groen.
Een onweerstaanbare likeur van Japanse meloen, gemixt met bruisende, sprankelende frisdrank. Wow, ik maak hem open en dan krijg ik echt zo'n water, of nee, zo'n meloengeur. Oh, maar als je dieper ruikt, dan ruik je inderdaad ja, echt frisdrank. Oh, dit ruikt echt heel lekker. Wow, lekker zoet. Kijk, je hebt zoet en je hebt lekker zoet, zeg maar. Pink sugar. Dit voor wie van zoet houdt, staat erbij, maar volgens mij is dit gewoon suikerspin. Oh nee. Wow. Het ruikt helemaal gewoon zoet. Het ruikt niet echt een suikerspin, zeg maar zo, maar... Hij ruikt heel lekker. Ik vind de loofspel ruikt zoeter. Oh, ruikt echt heel kinderlijk. Maar die loofspel zit gewoon tot aan een nok toe vol. Die kan niet eens meer dicht. Dan zie ik hier Jungle Love. En hier was ik ook heel erg benieuwd naar. En er staat bij... Een heerlijke mix van tropische en citrusgeuren. Vers geperste sinaasappel, ananas, bananen, kokos, verse kiwi. Oftewel heel tropisch. En is geel. Pieuw! Ananas, banaan. Ja, echt. Het eerste wat me opkomt is de sterke geur van banaan en sterke geur van ananas. Die ga ik niet lang ruiken, want die moet ik echt als je echt wakker wil worden ofzo. Of als je hebt een beetje brakdag ofzo, dan denk ik echt dat je die echt moet gaan branden. Want dit is echt... Wow, gewoon. Nog een beetje een geel kremige. Island Oasis of Island Oasis of weet ik veel. Een licht zoete, vrolijke en zomerse mix van tropisch vers fruit. Waar de mango en meloen goed uitkomen. Ik hou heel erg van mango en ook van meloen. Dus ben benieuwd. Oh. Dit ruikt ook naar wasverzachter. Maar hij is inderdaad wel heel fris, zeg maar. Hippie heaven. En stiekem ben ik een hippie. Ga terug naar de jaren 70 met deze nostalgische mix van patchouli, sandelhout en jasmijn. Klinkt als de ideale combinatie. Ik ben zelf niet heel erg een liefhebber van jasmijn, dacht ik. Maar ik verhaal ineens alle bloemen door elkaar. Oh, deze ruikt heel lekker. Deze ruikt echt naar mijn scrub van, ik weet niet welke webshop, die ik niet gebruikt heb. En dit ruikt echt heerlijk. Dit ruikt echt heerlijk. Het ruikt de sandelhout wel heel goed, maar ik hou ervan. Dan Harvest Moon. Een combinatie van fruit, peer, bosbes, ananas, kruiden, jeneverbes en eucalyptus. Geaard met den, ceder en musk. Deze ruikt naar de Fata Morgana. Deze ruikt echt heel lekker. Deze ruikt echt naar de Fata Morgana. Oh, dit ruikt echt heel fris ook. Oh, wat lekker. Oh, wat lekker. We gaan verder. Een witte. Dit is spice. En hier was ik ook best wel benieuwd naar. Een rijke, kruidige, houtachtige geur opent met nootmuskaat, verse gember, jeneverbes en kardemom. Geharmoniseerd met bergamo, citroen en grapefruit, ondersteund tot het hart van lelie, geranium, lavendel en warme specerijen. De rusten en sensuele baas van sandelhout, muskus, kostbaar hout, amber en leder. Dat is een mond vol. Oh, dit ruikt echt heel lekker. Inderdaad heel romantisch ruikt die. Oh, dat had ik echt niet verwacht. Ik had echt zo'n heel... Ik weet niet wat ik ruik, maar volgens mij... Ik denk dat ik de bergamo heel erg ruik. En lelie. En lavendel. Sandelhout. Amber. Ik ruik echt van die... Ja, het is echt een heel, heel aparte combinatie. Dan, fruitcocktail. En dit was een op en zop ding, dacht ik. En ik hou van fruitgeur, dat merk je ook wel. Ik heb niet echt winter geshopt ofzo. Ik heb gewoon van alles gedaan waar ik heel erg benieuwd naar was. Ik heb eerst een lijst gemaakt en toen dacht ik van ja, fuck it. Ik klik gewoon mijn dingen aan.
Exotisch mix van vers fruit, staat erbij. Zegt het al genoeg? Jezus Mina, dit ruikt echt naar passievrucht mango. Dit zeg maar de subtiele versie. Dit is de subtiele versie van deze. En hier ruik je de meloen heel erg in. Hier, deze is wat subtieler. Deze is gewoon heel subtiel, fruitig. Nom, nom, nom. Eentje waar ik echt super benieuwd naar ben. En die voor mijn doen niet kan, verkeerd kan uitpakken. Gewoon, ik heb op alles heb ik echt zoiets van, oké, het zal wel. Dit is Rainforest. En deze moet ruiken naar de zachte aardse geur van een regenwoud. Naar een frisse herfstbui. Ruikt bomen, waterdruppels en een vleugje musk en ontspan. Als het heeft geregend, dan ben ik echt meteen buiten. Ik vind het zo lekker om zo'n regengeur te ruiken. Oh. Ja. Je ruikt er echt in een bos inderdaad. Maar ik ruik niet echt zozeer dat het heeft geregend, zeg maar. Het ruikt wel heel lekker. Het ruikt een tropische bosgeur. Ja, niet echt zoals bosgeur, weet je wel. Zo van, oh, blaadjes en... Het is echt een jungle. Het doet me ook denken aan de Efteling en zo. Echt heel lekker. Hij is wel anders dan ik had verwacht. Maar hij is lekker. Tinkerbell. En Tinkerbell omschrijft ze als een magische mix van zoete vruchten en licht geurende bloemen. Een echte girl just wanna have fun geur. Nou, wat een fun. Jezus. Deze ruikt wel heel lekker. Ik ruik niet zozeer echt vruchten of bloemen, weet je wel. Maar het is echt zo'n... Ja, echt een combinatie tussen bloemen. Bloemen. Ik ruik een bloementuin. Maar hij ruikt wel lekker, maar hij is wel anders dan ik verwacht had. Maar ik vind hem lekker. Het is echt, inderdaad wel echt een meidengeur, ja. Dan ook... Okay, ik ben ook heel mannelijk gewoon. Wood. Een iets wat apartere houtgeur met de ondertoon van weidebloemen. Ik hou van hout, dus. Ja, ook weer zo'n Efteling geur. Maar het is inderdaad wel heel houtachtig. Maar niet echt dat je denkt van, dit is hout. Nee. Nee, dat niet. Ik weet niet wat ik ruik. Maar ik heb wel heel veel van die een beetje witachtige dingetjes zie ik nu. Deze... Is dan nog helemaal anders van kleur. Dit is echt een beste kleur. Deze heet Black Currant. Oh ja, nog zoiets. Ik heb heel veel met black erin. Een heerlijke van fris groen blad. Alsof je neus boven een koel graspank en een kassenzout. Het ziet er inderdaad wel echt uit als een beste kleurtje. En kassen en zo. Ja, ik ruik echt bessen. Maar niet echt kassensbessen. Wel echt zo'n prikkelende geur. Het is meer de nageur die je echt als kassens beschouwt. Maar het is wel echt bessen. Dan een roze. En dit is Turkish Delight. En Turkish Delight omschrijven ze hier als... Het unieke aroma van Turkish Delight bestaat uit een mix van sensueel rozenwater en zoete roze suikerkristallen. Ja, rozen. Meer kan ik niet zeggen, het is echt rozengeur. Rozengeur en vodka lime. Hey, dat keek ik vroeger al bij de mama. Die wil ik als laatste doen. Ik zag een extra. Witching Hour. En Witching Hour beschrijft zelfs een spannende aardse mix van kaneel, schors, bergamo, cannabisbloem, jasmijn, roos, zwarte thee, patchouli en muskus. Kaneel. Soe. Kaneel overheerst natuurlijk altijd al, maar... Ik ruik echt alleen maar kaneel nu. Terwijl ik best wel een goede neus heb. Maar als die dus brandt, dan ruikt ze natuurlijk ook wat anders. Niet dat anders dan woord is. Black Magic. Een heerlijke geur met het betoverende van bossen. En een blend van frisse Siberische zilverspar, kruiden en vanille. Ja, vanille. Je ruikt ook wel iets spicy inderdaad van de kruiden. Ik denk dat het die zilverspar is, want je ruikt ook echt een beetje zo'n... Dit is ook wel een wintergeur.
Maar dit is ook wel echt een Eline. Dat ruikt een beetje aan de koppelmans. Ik vergelijk het altijd met andere dingen. Net alsof ik daar ineens veel beter van word of zo. Vuur. Eline en vuur. Een pittige geur met gember, peper en andere specerijen. Speciaal echte vurige types. Nou, ik hou van vuur. Mijn vuur is fascinerend. En ja. Oh. Ho, ho, ho. Dit ruikt lekker. Mensen die me eigenlijk kennen, die weten dat ik sowieso al door vuur gefascineerd word. En dat ik van kruiden hou, specerijen en zo. Maar dit, hier kan ik een uur aan ruiken. Het ruikt echt heel lekker. Het ruikt niet echt zozeer naar vuur of zo, maar het ruikt echt zo lekker. Ik kan het niet eens omschrijven. Toch dat ik best wel goed geuren kan omschrijven. Nu ineens klap ik dicht. Nog zo'n geur die me echt meteen aansprak. Het is echt de duivel in me kwam gewoon naar boven tijdens deze zooi. Voodoo Love. Dit is gewoon awesome. Ik heb deze geleden. Het ruikt zo lekker. Een van de meest verleidelijke geuren ooit gemaakt. Ja, zeg dat wel, ja. Dit is echt zo'n aparte geur waarin je echt bijna alles kan ontleden gewoon. Een frisbloemige combinatie van jasmijn, lelietje van dalen op een sterke achtergrond van kokosnoot. En je ruikt wel echt de kokosnoot, maar je ruikt ook iets van chocola-achtig. Ja, echt kokosnoot, maar dan op een hele echte natuurlijke manier. Niet zeg maar de kokosnoot zoals ze altijd verwerkt zit, want dat vind ik echt op een gegeven moment ook vervelend. Het ruikt echt heel spannend. Fern en mos. En die omschrijft ze als een zoete aardse mix van bittere sinaasappel en het extract van oosterplanten met een basis van wierook. Ik hou van wierook. Patchouli, sandalwood, cedarwood, muskus en vanille. Dit ruikt naar bloemen. Naar oosterplanten. Ik dacht heel. Dit ruikt echt heel lekker. Ook een beetje mannelijk, dus ja. Dan ben ik toch maar weer een man, hè. Dan heb ik er nog 3. En ik ga beginnen met deze. De andere valt gewoon. Dit is Christmas Pandler. En er staat bij een hartvormende kerstmix van kaneel, zoet specerijen en heerlijke kerstgeuren. Maar ook buiten wintermaan een groot succes. En ik hou van kerstgeuren. Ik hou echt van wintergeuren. Ik ben echt een wintermeisje. 31 januari, hè. Wow. Dit ruikt serieus naar winter. De kaneel is niet echt van wow, kaneel, maar ook wel. Ik ruik iets van appel. Nou, dit ruikt echt heel lekker. Dit ruikt echt naar kerstmis. Ja, ik weet het niet. Jongens, ik klop gewoon niet. Ik word echt verrast hier. Wow. Dit ruikt echt heel lekker. Dit ruikt een beetje naar, ja, niet echt een appeltaart of zo, maar echt een kerstgeur. Kaneel wel. Kaneel. Ik denk ook kruidnagel. Ik denk dat ik kruidnagel heel erg ruik. Dat denk ik. Dan. Platteland. De boer in me kwam ook even naar boven. Een frisse, schone lucht zoals je die enkel tegenkomt op het platteland. Ik ben echt een beetje zo'n plattelandmeisje aan het worden. Huh? Dit ruikt ergens naar en ik weet niet waarna. Het ruikt naar snoepjes. Dit ruikt wel echt heel lekker. Jezus, waar ruikt dit naar? Ik weet het echt even niet. Heel, heel sprankelend. Wel snoepjes, maar niet echt als zijn de roze snoepjes. Ook bloemen. Ik had echt verwacht dat ik nu heel veel gras zou ruiken, maar dat ruik ik juist niet. Het ruikt wel echt heel erg lekker. Ik krijg gewoon even een blackout. Jongens, ik weet het even niet meer. Dit is Bordeaux. En de omschrijving hiervan. Ja. Een gewaagde geur met bloemen, patchouli, muskus en merlot. En ik weet niet of ik dat gezegd heb, maar op mijn valk heb ik op een boot zitten en heette de Merlot.
En sindsdien wil ik altijd al weten wat Merlot voor wijn is. Want Merlot is een drank. En ik hoop... Oh mijn god, dit ruikt echt lekker. Dit ruikt echt heel lekker. Dit ruikt ook naar mannengeur. Ook zo'n beetje mannelijke... Ik vind het lekker. Ik ben verliefd, Joris. En dan een extraatje. Pixie Dust. Oh, dit is wel grappig, want die had ik nog willen bestellen. En ik weet gewoon niet meer waarna die rook. En ik weet ook niet meer waarom ik hem niet besteld had. En dit is de extra. En dit is dus blauw. Vanille. Ik zal hier trouwens onder even neerzetten wat Pixie Dust dan voor geur heeft. Ik ruik vanille. En ik ruik subtiel nog iets anders, maar ik weet niet wat. Ik vind het lekker. Ik zal jullie de schade even laten zien. Dit zijn mijn wax melts. En ik heb ze een beetje proberen op kleur te leggen, maar dat lukt natuurlijk niet. Ja. Yeah. Echt heel erg benieuwd. Ik kan gewoon niet wachten. Dit zijn drie bijna identieke blauwe kleurtjes. En dit zijn Voodoo Love, Black Magic en Mermaid Kisses. En dit zijn echt ook echt heel lekkere geuren. Ik wil Mermaid Kisses nog heel even ruiken. Oh ja. Ja. Echt zo'n watergeur. En Black Magic vind ik ook echt heel lekker ruiken. En Voodoo Love vond ik echt... Ja, ik weet niet wat het is hoor. Want die site doet wonderen. Ik ga zeker nog een keer bestellen bij waxmelts.nl. Ja, ik ben een beetje verkocht, denk ik. Ik zeg tot ziens. En ik hoop dat jullie het leuk vonden. Doei!